Drie nummers die belangrijk voor jou zijn. We gaan beginnen met Juicy. Ja, van Biggie Smalls. Notorious B.I.G. This album is dedicated to all the teachers that told me I never amount to nothing. To all the people that lived above the buildings that I was hustling from that called the police on me when I was just trying to make some money to feed my daughter. And all the niggas in the struggle, you know what I'm saying? It's all good, baby, baby. It was all a dream. I used to read books. I was too used to packing gats and stuff. Now honeys play me close like butter play coat. Okay, yeah. The East Coast, condos and Queens. In dope for weeks, sold out seats to hear Biggie Smalls speaks. Living life without fear, putting 5 carats in my baby girl's ear. Lunches, brunches, interviews by the pool. Considered a fool, cause I dropped out of high school. Ik doe even een pauze. Ja. Ik denk, het nummer begint ook met die... All a dream. Ja, en daarvoor nog, want dit is voor alle, voor alle docenten en die dachten dat ik er niks van zou bakken. Ja. Heb je dat gevoel, je hebt vaker geuit dat je dat gevoel had van... Mensen dachten van, ik kom nergens, maar moet je me nu zien? Heb je dat nog steeds? Ik denk dat er bepaalde docenten, vooral dat soort scholen waar ik heb opgezeten, sommigen hadden heel erg door dat ik dit zou doen, succesvol wou worden of zo. en die zouden ook zeker nooit hebben gezegd, ja, het wordt niks. Maar er zijn wel echt docenten die dat hebben gezegd, man. Directrices, directeur, juffrouws, meesters. Dus ja man, daar heb ik nog steeds, denk ik nog steeds zo over. Maar het slijt wel toch, die haat? Ik heb geen haat, natuurlijk niet. Maar het is meer een erkenning die je nu hebt. Mijn ego en mijn trots wordt nu een soort van gestreeld. Nou. Dat kan ik je wel vertellen. We gaan naar het tweede nummer. Dat is van je collega en vriend. Noem je hem een collega of noem je hem een vriend? Nee, beste vriend, maar dat is mijn beste gabber. Echt mijn beste gabber. Ronnie Flex. Ja. Wat niet, wat wel. Ja. Mijn buurman heeft marihuana, ik ben het gaan testen. Ze leggen me uit, maar ik blijf het altijd niet terugleggen. Ik ken een beetje en strippen, ze klimt op die bal. Ze heeft seks met de klant, ze doet het allemaal. Maar ze houdt van haar mond als ik niks zeg, dus zij is de beste. Hey. Er zijn weinig vragen die ik stel. Wat is het nu, wat is het wel? Er zijn weinig vragen die ik stel. Wat is het nu, wat is het wel? Hey. Waarom uitgerekend dit nummer van Ronnie Flex? Omdat het is een heel oud nummer van Ronnie. Ik moet dit goed verwoorden. Dit moet ik echt mooi zeggen. Dit is een nummer wat Ronnie best wel lang geleden heeft gemaakt. Ja. En alles wat hij in het nummer zegt is waar. Ronnie praat niet heel, is niet echt een prater, maar op muziek wel. Ronnie is de allerbeste rapper, artiest in Nederland ooit, vind ik. Zo denk ik erover. Wacht even, is dat ook niet makkelijk gezegd omdat jij de succesvolste bent op dit moment? Zou je het ook kunnen zeggen als het omgekeerd zou zijn? Nee, hoezo? Ronnie is... hoezo ben ik succesvoller dan Ronnie op dit moment? Hoezo? Langer succesvoller. Hè, hoezo? Ronnie is... je moet wel je research doen als je dat zegt. Ronnie is echt al voor 3 jaar bekend voor mij. Hè? Ik heb mijn allereerste optreden nam Ronnie mee. Hè? Ja. Dus ik heb dit ook een beetje zelfs wel aan Ronnie ook te danken. Ik dacht dat jij al langer bezig was, eerlijk gezegd. Nee, dan moet jij goed je research doen. Zeker niet. Nee man, echt niet. Ronnie heeft ook veel meer nummers dan ik op online staan. Ja. Zo'n misser, als ik dat dan feitelijk onjuist heb, dat grijpt je wel aan, hè? Dat stoort je dan wel. Zo'n wat? Als ik zo'n inhoudelijk feitelijk onjuistheid heb. Zeker, dan... omdat... Want waarom reageer je dan zo daar zo nou, een beetje vellig op? Ten eerste klopt dat niet. En ten tweede is dat niet leuk, zo om te zeggen. Mm. En vooral als dat helemaal niet klopt. Misschien vind ik hem wel succesvoller dan dat ik ben. Maar dat ga ik dan ook niet zeggen. We zijn gewoon samen succesvol. Dat doet er helemaal totaal niet toe. Daarom raakt het mij een beetje. Wij zijn samen heel succesvol. En er is niemand succesvoller. Of wij zijn even rijk, even succesvol, even alles.
Oké. Okay. Derde nummer. Hazes, ik leef mijn eigen leven. Yes. Dit is mijn boek. Dit komt op mijn begrafenis. Dit is alles. Dit is alles voor mij. Ik krijg ook kippenvel. Ik word emotioneel als ik het luister. Ik leef mijn leven zoals ik dat wil. Ik bemoei me toch al niet met een ander. Ik leef mijn leven zoals ik dat wil. Laat me gaan voordat ik nu verander. Laat mij nu gaan. Laat mij nu gaan. Mooiste nummer ooit. Ik krijg een bok in mijn keel, ik zweer het je. Echt waar. Ik heb niks aan gelogen. Stop bij 4. Ja. Oké, Jorik. Dankjewel, jongen. Ik dank u. Ik vond het heel leuk. Ik vond het ook leuk. Oh, echt om... hele leuke, interessante, inhoudelijke vragen. Dankjewel. En dat je goed mag blijven gaan. Als God het zegt. Inshallah. Oké, jongens. Oké, jongen. Ciao. Zie je.